Planet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Una de Westra Namang, vaderland, Suriname is je vaderland. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben momenteel ter rust. Ik heb hier eerder een item gemaakt. Maar we kunnen hier dus zien dat een enorme drukte weer is. Want hier wordt afgesloten voor 2 weken en het is moeilijk voor de mensen, dus ze moeten een hele omweg maken. Vandaar dat de mensen vandaag hier zijn om een kleine protest hier te doen. Hoe gaat het met u, meneer Evo Jones? Alles goed met u? Ja, het gaat. Dus je taka hier drukte, ja, 2 weken de mama tapapasi. Dus dat na problemen bij ja, die man denk dat die des maar bel me. Fuko luku sepsa. Dan met je bericht dat na wins 2 weken de mama broka passie op. Met als samenleving om met gebruik van passie. Maar in tegendeel moeten ze bijna 80 tot 90 kilometer extra afleggen om op een plaats van bestemming te komen. Terwijl je hier schoolgaande kinderen hebt die aan die kant naar school gaan en aan die kant. Dus de mensen willen een bypass hebben. En we zien dat men een bypass daar maakt. Maar het is een bypass waar alleen bromfietsers gebruik van kunnen maken. En de mensen willen ook dat het breder gemaakt wordt zodat er auto's eroverheen kunnen. Dat na oplossing zijn de mensen komen. Dan mi bel DC, dan mi tegen DC luku is zo smal, zo breed. DC bij Jerry, ADC, tak, ja. Die mensen van jachtlust moeten begrijpen dat ze moeten inleveren. En dat de man mek asan go, de man om frustreren asan.
Terwijl daar gaat het niet om. Ze zijn blij dat het gebeurt, maar ze willen een bypass hebben. Kotakanga de man, deze legt neer. Dus dat na agressiviteit, volgens dat hij de traman jasref bel deze tak adawan vijaro so van tro, no amanon bellen weer ide. Maar omdat mi bella man een hertra nummer amanteki, maar daar man bijeri. Maar me hoeft dat ook veel oplossen. Deze nog kon luko saip saja. No man, deze nog kon. Ik moet zeggen dat lek burgervader juist die praxerim kon. Je begrijpt me. En mo sorry voor de man zelf. Deze tegen me naar telefoon dat het 2-3 dagen gaat duren. Terwijl aan een circulaire p-schrift van 24 februari tot 10 maart. Lukomendi, bijna 15, 16 dagen. Dus kom luko saip saja. Meneer Jones, kijkers, u hoort het. De DC neemt niet op. Hij is bij een verjaardagfeest. Dat is wat meneer Ebou Jones aangaf daarnet. Okashi uitdrukte. Mevrouw Ansadi, hoe gaat het met u? Middag, het gaat niet hè. Het gaat niet? Want op zondag hier te zijn met ontevreden bewoners. Ik had gisteren de DC gebeld. Ik zeg DC, is er geen mogelijkheid om een investering te plegen dat een kleine omweg. Kijk, normaliter hebben de mensen geen problemen om te rijden in het verleden. Maar met die verhoogde benzine is een ambtenaar zijn hele salaris voor de benzine. Als je dus nu kijkt om helemaal om te rijden. 2, ik had aangegeven de school heeft straks vakantie. Als we toch al zo lang hebben gewacht, kunnen we niet even wachten naar de vakantie? Of ja, het is nu regentijd. Ik weet niet precies technisch, kan ik niet uitleggen waarom het niet kan. Maar laten we de DC proberen te bellen om te horen. Maar hoe staat het met het gedrag van de DC dat hij dus niet opneemt en niet hier komt om zelf met de menigte te praten? Ik heb voor vandaag hem nog niet gebeld. Ik zal hem nu proberen te bellen. Maar u begrijpt dat dit niet kan in die zin. De mensen zitten in een probleem. Dema ede kufkaf. Wat ik van de mensen heb begrepen. Ze begrijpen dat er wat aan gedaan moet worden. Maar er kan toch weer vooraf. Laat hij met de technische mensen van OB hier komen om een mogelijkheid. Maar nogmaals, het is niet te doen voor de bussen met die verhoogde benzine om te rijden. Mevrouw Ansadi, en ze willen ook een bypass hier creëren, maar het is voor bromfietsers. Ja, je kunt zeggen bypass voor bromfietsers. Kijk, ik ben toevallig op het veld. Ik kwam net van een vergadering op Kronenburg. Ik ben op campagne. Ja? En als men politiek wil vertalen of niet, het is hun hoofdpijn. Maar de bevolking hier is de koefkaf. Ja? En ze zien de brui al hangen om te rijden met de verhoogde benzines. Je hebt mensen die hier op Meerzorg, op verschillende kantoren moeten werken. Die gaan een probleem hebben. En natuurlijk scholen. Ik heb wel van een leerkracht begrepen dat leerkrachten die van Meerzorg elders hier wordt gezet. Maar ik weet niet of dat haalbaar is voor alle leerlingen. Ja, dus dit is nou het probleem. Maar ik zal de DC nu bellen, want je ziet dat de mensen verhit raken. Laat mij de DC bellen. Kijkers, de mensen raken verhit. We zien het hier. Ze willen eigenlijk de barricade momenteel stoppen, want ja, er is een hele file. Inderdaad, een hele file. Ik kijk ook nog hoe ik terug moet rijden. Maar de mensen hebben hier gebarricadeerd, Apasitapu. En er is behoorlijke drukte hier. Dit is precies het probleem wat ik aan het morgen. Dus als het nou vandaag of morgen is het hetzelfde. Dat is het probleem dat we hebben. Er wordt niet met ons gecommuniceerd. Kijkers, we zien de drukte. Natuurlijk, mevrouw Ansadi gaat de DC proberen te bellen. Maar Ebou Jones heeft dat gedaan. De heer Ebou Jones, ook heel wat bewoners hebben dat gedaan. En er wordt aangegeven dat ze dus
hem niet moeten contacten. Ik wil duidelijk, goedemiddag, ik wil duidelijk maken dat het geen politieke actie is. Het is geen politieke actie. We zijn bewoners van MBM-project. En zoals u ziet, als u naar daar kijkt, toch, ze hebben het afgedamd. Toch? Als het gaat regenen, zitten we onder, kunnen we niet afvoeren. Toch? Er is niet goed gecommuniceerd met ons. Daarvoor staan we hier op dit moment. Er is niet goed gecommuniceerd. Nu, als je op het project gaat, het water staat hoog in die trensen. Dus het gaat om, we willen de DC is niet goed omgegaan met ons. We hebben contact, ik heb persoonlijk contact opgenomen met de DC. En we lezen mijn bericht, toch? Maar waarvoor we nu vechten is dat desnoods een betere oplossing wordt naar een betere oplossing gaat, zodat wij als kleine auto's voorbij kunnen gaan. Want het moet gebeuren, want die container staat op instorten. Ja, er is een container daar, hè? Die container staat op instorten. Nogmaals, ik wil voor alle duidelijk, ik wil het ontcijferen, alles. U bent eerst naar Ibu Jones gegaan, daarna naar Ansadi, maar het is geen politieke actie. We willen morgen duidelijkheid hebben, toch? Als u van de stad komt en als u nu een omweg moet maken, als u even een tijdberekening doet, hoeveel uren later komt u thuis aan? 45 minuten. 45 minuten extra. En qua benzine ga ik elke dag 450 SRD extra moeten tanken daarvoor. Dus eigenlijk vind ik het erg dat mensen beginnen te zeggen dat het een politieke actie is. Het is geen politieke actie. We willen weten waar we aan toe zijn. Dat is het belangrijke. Als je niet verhit, misschien wat kan. Ja, als je niet verhit. Want we vinden het erg dat de DC op dit moment niet aanwezig is. Dat vinden we erg. Wanneer zullen jullie dus dan stoppen met deze barricade? Want misschien qua file, de drapen. Ja, we wachten met DC kon, met kon tegen sana morobu oplossing. En ze zijn helemaal fout geweest. Een week van tevoren kan je ons niet zo verrassen. Je kan ons niet zo verrassen een week van tevoren. Dat we 2 weken, bijna 3 weken lang om moeten rijden. Het kan niet. Het kan niet. Het gaat beter gekund hebben. Het kon beter ingepland worden. Inderdaad, maar meer dat DC er een feestje, dus allemaal normaal kon. Dat is een slechte vader. Maar dan gaan jullie hier blijven totdat de DC komt. We gaan hier blijven. We gaan hier blijven. Dat is Brokodeja. Kijkers, u ziet het. Er is hier ook natuurlijk een file, laat me u wijzen. Je kunt daar zien, tot daarachter. En ook aan deze kant natuurlijk een grote file. Dus de mensen hebben gezegd, zolang de DC niet aanwezig is, hier momenteel, zullen zij niet stoppen met deze actie. Ze zijn geen mensen. Wat zei u? Ze zijn geen mensen. Ze zijn helemaal mensen, maar Fatori, wat DC niet kon, jong. Wij zijn ook mensen. Er is een file nu. Ze worden ook boos. Ja. Hoe lang er zit een container hier, hè? En wanneer heeft de DC, juist, en wanneer heeft de DC bekendgemaakt dat hier werkzaamheden zullen? Morgen zouden ze het sluiten. Is niet vandaag, morgen. Oké, ik heb vernomen dat de politie ook hier is. De agenten zijn hier nu momenteel. Waarschijnlijk zijn ze hier om dit alles in orde te krijgen. Oplossing zou komen dat we met de DC zouden praten. Het is niet gebeurd. De DC werd gebeld. Assembleeleden zijn erbij gekomen. En voor ons maakt het niet uit coalitie of oppositie. Assembleelid is een assembleelid voor Suriname. En hier is Kommerwijnen. Dus de assembleeleden zijn er. En we hebben gevraagd om hulp. We hebben gevraagd om uitleg. Want niemand communiceert met ons. We zijn geen honden. We zijn mensen. We zijn buurtbewoners. Hij is onze burgervader. Hij moet met ons communiceren. Niet gewoon door een bekendmaking. Dus wij hebben hier zo spontaan zijn de mensen gekomen. En we willen weten wat er aan de hand is. En het is hier om eigenlijk druk erbij te zetten.
Wat gaat er gebeuren hier 2 weken lang? We weten het niet. Iemand moet met ons communiceren. We hebben recht erop. We zijn burgers. Take you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Na tampum fui ala. Daisy is nu aan het woord. Die weg gaat zeker voor 4 dagen gesloten moeten zijn. Ja? En omdat er een draglijn middenin gaat werken, is het een gevaarte waarmee de aannemer geen risico wil nemen. Oké, deze. En na die 4 dagen mogen de wapens... Kijkers, mevrouw Ansadi met de DC in gesprek. Kijkers, de DC van Kamerwijnen heeft net 2 tot 3 dagen terug bekendgemaakt dat zij de straten zullen sluiten. Natuurlijk van de brug uit naar Lust en Rust is om en bij een 20 minuten rijden. En als ze nu een hele omweg moeten maken via Alkmaar, is dat dan natuurlijk meer dan een uur en ook veel benzine. En we zien ook dat de benzineprijzen de lucht ingaan. En dat is niet zo niet zo goed nieuws voor de burgers van Kamerwijnen. Mevrouw Aan, u heeft de DC gesproken? Ja, ik heb de DC gesproken. Hij heeft me precies hetzelfde uitgelegd van eergisteren. Het gaat maar 4-5 dagen duren. Wat de mensen vragen, we kennen deze regering al. Als ze praten over 4-5 dagen, dan weet je hoe lang. Maar er is een officieel bericht dat vanaf 25 februari tot 14 maart. Het officieel bericht staat daar, getekend door OW als het goed is. En hij zegt nu dat het maar 4-5 dagen duurt. Maar waar het om gaat, eenmaal de inspanning wordt gedaan. Nogmaals, in het verleden zijn de mensen bereid om te rijden. Maar het is nu gewoon niet haalbaar met die sluipende moordenaar van verhoogde benzine. En elke dag, net een dief in de nacht, sluipt de verhogingen van de benzine. Dat is toch een feit? En nogmaals, ik ken de mensen, hun kleuren hier niet. Het zijn Kamerwijners die worden gedupeerd. Er is ook een optie, straks sluit de school. Als ze zo lang hebben gewacht. Maar goed, ik weet niet hoe snel of de urgentie is om dit te doen. Maar trek die voorbereidingen, ze hebben gewezen daar aan die kant. Dat er wel een bypass, misschien kunt u dat straks even vastleggen. Dan heb je dit niet. De mensen, al willen ze omrijden, ze kunnen het niet betalen. Wat ga je doen? 5 tot 14 maanden niet aan het werk gaan met alle gevolgen. En wat zeg je van de scholieren? Want die schoolbus die kinderen moet vervoeren is net aan die kant. Moeten ze dan weer hier omrijden en weer terugrijden? Ik bedoel met een beetje werken met hersenen. Ja, een beetje inventief en een beetje nadenken wat de gevolgen zijn voor deze arme burgers. Dan denk ik wel dat de mogelijkheid er is. Want zoals de mannen hier laten zien, natuurlijk met een beetje moeite en een beetje intensief eraan werken voordat men hier begint, moet toch wel kunnen. Maar nogmaals, ik heb de DC gesproken, ik heb de DC gevraagd om hier ter plekke te zijn. Dus we wachten. Ik hoop dat hij komt, want de burgers zeggen dat zolang hij er niet is, dat ze niet zullen ophouden hiermee. Ja, dat is natuurlijk, dan moet je niet een situatie hebben als we daarnet een patiënt die een beroerte heeft gehad. Gelukkig kwam de politie om even te laten passeren. Maar het is gewoon, was dit nodig? Is er goed gecommuniceerd met de burger? Dat is het grote probleem. Dankjewel. Dankjewel kijkers, u heeft het gehoord, mevrouw Aan. Ze heeft ook de DC gesproken, maar de DC, hopelijk, zodat hij komt. Hij gaat niet komen naar mevrouw? Hij gaat niet komen, hij heeft geen ballen. Zijn ballen zijn uitgevallen. Maar wanneer heeft u gehoord dat hij hier zal afsluiten? Is al een paar dagen en hij is niet persoonlijk gekomen. Via de media. Via de media hebben we het gehoord. En hoe ver woont u? Ik ben in het project. Dus u moet hier eigenlijk gebruiken. Dan gaat u gewoon een omweg moeten maken via Alkmaar. Nee boy, het werkt niet boy. Het werkt niet, het werkt niet. En dus nu zijn we gewoon wachtend op de DC? Tuurlijk. En hij van Manoko? Hij gaat niet komen. Hij heeft geen ballen.
Dan gaan we hier moeten slapen. Oh, dat moet je kamperen hier? Ja, kamperen. Ik ben thuis. Ik voel me thuis. En dan gaan we hier slapen. Al moet het tot morgen gebeuren. Maar ik slaap hier. Van je ziet dat container is door onder een straat. Dat man begrijpt, man. Van de mij roken zo nonchalant. En roken zo. Schrijf op pori. Op pori. En dan in een zoutwater. Op pori toch. Dus mijn man begrijpt, maar we willen de deze hier zien. En hij moet komen verantwoorden. Zou precies. Wat gaat hij doen voor ons? Want die mensen kunnen dat niet accepteren toch? Dus maar nou accepteren als aan die toch? Sinds hoe laat bent u hier? Ik ben, laten we zeggen, een uurtje hier gekomen, een uurtje geleden. Maar de ginger is in niet bang. Milek komen we in de bas. De ginger is in niet bang. Ik ben dat is de auto. Dat is live me. Dan ben ik dat hier ja op tap monde. Dus man kom ik hier beetje omweg. Het kan niet. Het is 40 kilometer tot naar Meerzorg. Dus je gaat via Amsterdam naar Alkmaar terug naar Meerzorg. Oh, benzine die hier toe. Doe door het tapabroodje, doe nog een file dit tapabroodje. Dat je, door, doe maar door toch. Inderdaad. Maar dat gaat deze ko. We zijn aan het wachten. We gaan positief denken. We gaan positief denken. Maar deze vader, maar altijd op een goede baan. Maar no de abama van nodo. Deze bigi kong, want komen we in de bas abi van nodo in ko opasan ja so desma. Mek desma bewegen vrij. Desma moet vrij vrij. Dus dat me want taki. Is dat toch? En ja zo jugu no de. Jugu no de komen we in. We zijn vrede liever in komen we in. Vooral naar de ampadisi brad of me. Iedereen, alle bewoners die hier zijn. Kijk, zij is mijn buurvrouw. Zij is mijn buurvrouw. Als een familie bija in komen we in. Dus geen haatzaaierij. Dat we wanja in komen we in. Als dat we no wanja in komen we in. Ja, zo met libi switchen dan alles maar in komen we in. Dat me bewan taki. Lobby. Yes, kijkers, komen wij naar baas ook aan het woord daarnet. Nu is het gewoon even wachten op de DC, kijken als hij inderdaad komt. En kijkers, hier zien wij de container. Natuurlijk zien we de container onder de straat doorlopen. Dus eigenlijk is de straat daarop gemaakt. Alles gaat mis. Nu momenteel komen wij in lust en rust. Wel no, de vet no, de vet aan onder voor repsa. Ze gaan klagen op Facebook. Je ziet het, kijkers, ze zijn verhit. Er komen wijners. Nogmaals, de DC van Kamowijnen heeft een week van tevoren. En kijkers, de DC heeft nu pas een stap genomen om dus te komen. En dus je kan DC Ekong. Laten we kijken wat hij dus zal zeggen. Want er zijn heel veel bewoners van Lust en Rust komen wij natuurlijk hier om te weten wat er zal gebeuren. Ik ga niet iedereen kunnen spreken. Je mag mij spreken. Dat is het mijn ja. Wij proberen om de uitleg te krijgen van de situatie die hier zal plaatsvinden. We hebben vernomen vanuit verschillende kanalen dat we gaan moeten omrijden.
de weg helemaal gaan moeten omrijden. En dat is voor zoveel mensen onacceptabel. Vanwege de extra kilometers, de extra kosten die daarmee gepaard gaan. En een heleboel mensen hebben het al moeilijk. Dus wij wilden van onze burgervader, dat bent u, vernemen wat het alternatief is als u met ons daarover kan communiceren. De mensen zijn hier aanwezig en we kunnen het doorsturen. Voor de rest, het enige wat wij willen is als de auto's ook meegenomen kunnen worden in deze bypass, zodat de mensen deze afstand niet hoeven af te leggen. En dat we niet voor onnodige kosten, onnodige stagnatie en alles moeten opdraaien. We hebben geprobeerd om de mensen, dus de dingen van de mensen aan te horen. En dit zijn de sentimenten die leven onder uw bevolking. Dus vandaar dat we bij u als burgervader terecht zijn. Heel blij van u te vernemen dat jullie meer informatie willen hebben. U mag weten, als burgervader heb ik zelf een week voor het werk dat gedaan moet worden per app de bekendmaking gehad van OE Kommerwijnen. Ik heb het toch als mens alvast op mijn BIC gezet. En ik heb vrijdag ook per app de originele schrijven die ik moest krijgen per bode of wat dan ook, heb ik pas vrijdag gehad. Maar goed, afgelopen vrijdag. Maar ik heb alvast het werk al gedaan. Ik heb de aannemer gesproken afgelopen vrijdag. En morgen heb ik afspraak 12 uur. Ik heb alvast informatie gezocht om voor de langzaam verkeer en voetgangers alvast een bypass te krijgen. U mag weten, die container die hier is geplaatst, mensen die hier in de omgeving wonen, weten hoe moeilijk het was om snel hier te plaatsen en dat ding weer weg te halen. Komt er een heel... Luister even, er komt een draglijn hier. Wie wil met zijn leven spelen hier? Als die draglijn hier precies in het midden gaat werken, dan kan je onmogelijk met een bypass zeggen van een auto gaat hier rijden. We hebben ervoor gezorgd dat voor de langzaam verkeer en voetgangers alvast een bypass is gemaakt. Men heeft mij beloofd minimaal 5 dagen helemaal stop te krijgen, maar ze gaan proberen misschien eerder die container weg te halen en die elementen te plaatsen. Dus ik vraag de burgers geduld. Max 4, 5 dagen. Waarom? U kunt zich voorstellen. Stel dat datzelfde ding gebeurt. Wat toen is gebeurd tijdens de COVID. Men heeft toch ook gefeest hier? Heel veel tamtam gemaakt, dat het helemaal was gemaakt. Wat hebben we gehad? Prulwerk. Ik heb als DC ervoor gepleit. Ik wilde geen Sani hebben voor een jaar. Ik heb gepleit voor een duurzame oplossing, zodat de bewoners van me hier, die weten het. Maar deze collega die is ook hier. Vraagt hem, hoe vaak moesten wij niet om de ene jaar hier gaan oppakken? Ik wil het niet hebben. Ik wil het duurzaam. En daarom is dit nu het probleem. Een duurzame oplossing, maar dan gaan we moeten inleveren. Even. Dan moet ik het inleveren. En men heeft me gezegd, nadat die 3 dagen hier weg is gehaald, dan gaan die auto's langs. Kleine auto's wel langs kunnen gaan. Maar deze, kunt u dan een beroep op u? Ik bedoel, nadat hier weg is gehaald, die 4, 5 dagen, dan gaan die auto's wel langs zien moeten. Ja, dan wordt het wel voor de auto's opengesteld. Maar dan vraag ik u deze, alsjeblieft. Kunt u het goed communiceren met de bevolking? Want we weten niet wat tasten in het duister. Ja, ik begrijp en dat het. brengt deze Ik begrijp het. Ik vind van, in deze had OE een hearings moeten houden met de buurtorganisaties, met de DC, met de gekozen regionale organen. Dan had hij dit probleem niet. Maar ik ben blij dat jullie vrijdag hier zijn gekomen om ook te luisteren en ook aandacht te vragen. Ik was ergens anders, maar ik heb me opgeofferd om hier te zijn. Ze weten dat er is een sterfgeval op Tamarillo. Maar ik ben hier gekomen om jullie te woord te staan. Even geduld te vragen. Kijk, jullie zijn vlak hier. Jullie weten nog tijdens de COVID wat voor probleem we hier hadden. Laten we even een stukje opofferen voor 3, 4 dagen. En dan hebben we alles opgelost. Dan hebben we een duurzame oplossing. Deze, ik heb een vraag. Oké, maar 2. Maar laat maar 2. DC, 4 dagen, het is nog geen oplossing. We hebben vernemen dat, want dan dit dape, ik de man op het dan dat die uno, ik ook kan boren naar een 60 project. Voor mek a omweg DC, kou de eerlijk. Mek hoe de eerlijk DC, 4 dagen. Ik moet elke dag, na 2 dagen moet ik 800 SRD
moeten tanken om mijn kinderen naar school en aan het werk te brengen. Dan noem ik go, rij het 50 kilometer erbij. 70 bijna. DC. Luister. Alsjeblieft. Anders komen we in herhaling. Mag ik even? Maak die dam voor ons. Oké, luister. We hebben gesprekken gevoerd met MBBM-project. Ook met de aannemer. Maar het probleem is, in die bestek is die extra kosten niet meegenomen. En de aannemer wil niet inkomen in deze. Ik vraag jullie voor een duurzame oplossing. In plaats van dat asama chap tamara broko, offer 3 voor dino even. Er is al gemaakt voor langzaam verkeer. Als u bijvoorbeeld uw planning goed hebt gemaakt, kan maken, misschien laat u uw auto daar, een voorbeeld. We kunnen gesprekken voeren met de mensen die verderop wonen om hun auto of jullie auto achter te laten. En dan lopen we gewoon even over. Een stukje opoffering. Deze. Oké. De vraag is nog steeds. Ik moet u eerlijk zeggen. Deze, wat tegen je Ik begrijp het. Ik persoonlijk, uw antwoord niet betrouwbaar. Dat me kan tegen je eerlijk. Ik zeg u eerlijk. Oké. Even. Dat scholieren. Mag ik even inkomen? U heeft gezegd, de aannemer wil niet inkomen. Is er een inschrijving gehouden hiervoor? Dus er kon een heel ander aannemer gezocht worden als deze aannemer niet wilde inkomen om dat te doen. Dus wij worden gedupeerd. De aannemer maakt zijn geld hier. En ik denk Mag ik even? Kijk, ik denk niet dat zonder inschrijving dit werk gekund is. En ik verwijs bij deze het ministerie van OI voor de verdere informatie over inschrijving. Oké, even. Mag ik even? Oké, DC, ik vind toch de periode die u gekozen is niet goed ten aanzien van die mensen de kinderen die naar school moeten. Waarom is er niet gekozen voor een vakantie? In de vakantie. Zo ook zegt u bent schriftelijk op de hoogte gesteld. U bent onze burgervader. U beslist in ons district. En u weet, er is een communicatiegap met uw kinderen. Dat u eerst moet oplossen, dan pas dit project laat uitvoeren. En DC, we hebben op Alkmaar een week terug ook machines gehad om waterleidingbuizen te plaatsen. De volgende dag waren die machines weg. Waar zijn alle materialen die hier gebruikt zullen worden als we zeggen dat we vanavond 00 uur gaan sluiten? En wanneer gaan die materialen komen? Over 3 dagen? Nee. En u zegt we moeten wachten voor 4 dagen. Nee, dan nog niet ver van hier, u ziet die hoge schutten daar. Als je openmaakt zijn al die elementen daar geplaatst. Op dit moment. Alle elementen, alleen die graafmachines, die draglines moeten hier komen. Maar deze, heel serieus. Nee, even serieus, kijk. Bij mij gaat het om. Ik ben hier, jullie wilden mij gewoon aanhoren. Ik heb jullie voldoening gegeven van wat ik gesprekken heb gevoerd. Laat mij als DC ook morgen, want ik heb morgen 12 uur afspraak met de aannemer om die bypass van die langzaam verkeer en voetgangers alvast te regelen. En schoolkinderen. Ik heb een voorstel. En schoolkinderen. De aannemer heeft me gevraagd max 4-5 dagen. Helemaal stil, omdat het draglijn hier zal met lange kabels. U ziet dat elektrische dingen. Wilt u in gevaar te komen? Ik denk niemand het wil. Lauwe om 3-4 dagen opofferen om dan toch de mogelijkheid te geven voor een duurzame oplossing. Een voorstel. Deze wil weten, iemand sprak over die weg daar en u zegt terecht, misschien is het niet opgenomen, de kosten zijn er niet. Maar we weten dat het kabinet van de president een budget heeft voor zulke zaken. Laat het kabinet van de president geld vrijmaken daarvoor. Omdat het van belang is. En u weet zelf, en ik heb u ook gebeld, ik heb geprobeerd met u te praten. U heeft, om uw reden heeft u in mijn oren neergelegd, maar dat laat over wat het is. Nu is het oplossingsgericht. En oplossingsgericht is, het kabinet van de president heeft miljoenen, honderden miljoenen voor juist deze dingen. Laten ze juist dat geld gebruiken. Nou, op money, met de passie. Dus ik geef het mee. Even kort. Ik ga niet verschuiven, omdat dit ding al hoogtij is. U ziet het zelf beneden, wat het probleem is. Mensen hebben een foto gedeeld.
Ik vind van, laten we dit ding verhelpen. Ik wil deze mensen niet onder water hebben. Morgen gaan jullie zelfde mensen komen bij mij om te zeggen van, zij doen een BJP. Mijn mensen, het is helemaal zacht, de ruimte. Ik ben erop gaan lopen. Laten we hopen, die 4 dagen die opoffering ik heb gevraagd, dat wij die bypass kunnen gebruiken en die bussen links-rechts ook kunnen gebruiken. We moeten een stukje ook kunnen opofferen met de bus. Het kan zijn dat we elke dag gewend zijn met de auto, maar kom offer voor die nou. Kom offer voor die. Dat is het verzoek. Even. Dat is het verzoek. Een bewoner. Wat bedoelt u met die bus? Gaat er een bus daar pendel die op de mensen wacht? En aan deze kant een bus die op pendel op de mensen opbrengt? En onderwijs. Dat is concreet die we willen. Luister, ik ga straks met de bushouders praten alvast. Bushouders. Alvast te vragen of ze kunnen pendelen. Mensen die deze kant zitten, kunnen die kinderen hier wachten. En van de andere kant ook, zodat we kunnen matchen. Dat bedoelen we. Dat bedoelen we. Dus dit moest al zijn gebeurd, want morgenochtend 12 uur of 00 uur vanavond is het dicht. Toch? Wat weten de scholen? Weten de scholen van... Morgen, hooguit 8 uur gaat het gesloten zijn. Morgen. Dus wij kunnen nog langs gaan en die langzaam verkeer, die bypass die is gemaakt, die gaan ze moeten gebruiken. Maar even. Als ik morgen van het werk kom, kan je niet meer langs. Met de auto niet meer, met die auto niet meer. Maar deze Juna burgervader, wees naar Bakayu. If you taki luister nou. Kan je maar schrijven Frida, dat zonde alasano tapu. Nee. Gim het tenminste een wiki. En dat we power you denai baka. Maar goed, kijk. Jullie weten allemaal, we zijn allemaal Surinamers. Jullie weten over die begrotingszaken. Eenmaal dat dat goedgekeurd is, laten we het happen. Het is een stukje opoffering, weet ik wel. Luister, even. Nee, luister. Oké. Ik wil een aanvulling tegen. Het project hier, ik vraag u aandacht voor de afwatering. Want op dit moment gaat u zien dat alle goten al vol zijn en lege percelen al helemaal vol zijn met water. Dus ik ben heel erg bang dat mijn huis straks ook onder water gaat lopen. En ik wil die ervaring niet hebben van 3 jaar geleden, dat ik 3 dagen lang in water heb moeten wonen. Dus graag uw dringende aandacht met de aannemer om ervoor te zorgen. Ja, want het water stroomt eigenlijk niet. Heel kort, meneer Parto, bedrijfsleider van MBBM-project, heeft reeds gesprekken gevoerd met OWI. En de aannemer, wat ze moeten doen. Ja, ik hoop dat ze wel die praatjes wel omzetten in daden. Ik was erbij in het voorgesprek en daarna ben ik weggegaan. Maar ze hebben al gesprekken gevoerd dat die buis die voorlopig is plaats een stukje breder komt te staan. Ja, want ik maak me ernstige zorgen. Ja? Heren, gaan we ervoor zorgen dat we nu open laten. Laten we opofferen die 3-4 dagen die ik heb gevraagd. En als het niet lukt... Akkoord, maar dan moet je beter communiceren met zeker de scholen, de mensen die hier zijn, de bussen. En die pendelbus die u zo plaatsen. Tuurlijk. Luister, ik neem als huiswerk mee om nu gesprekken te voeren. Maar met alle liefde en respect vraag ik u allen. En wat gebeurt er na 3-4 dagen? Nee, dan gaan de auto's wel langs. Kleine auto's, hè, geen grote boys. Dus 3-4 dagen praten we over woensdag? Donderdag. Nee, ja, je zegt donderdag, vrijdag al. Donderdag, vrijdag al. Ja? Oké, mensen, donderdag, vrijdag zijn we weer hier. Deze kan ik u morgenochtend bellen om te vragen over die pendelbus dat aan beide kanten. Ja, ik ga nu gesprekken voeren. En de scholen. Het gaat om die scholen. Ja? Oké. Abo, dank gaan u we wel. laten? Deze heren, bedankt u allen. Deze met alle respect. Imtek met koud in de belly. En deze, er wordt hier binnenkort... Kijkers, u hoort het. De DC heeft gezegd tot vrijdag kunnen er kleine auto's voorbij. Natuurlijk heeft u gehoord hoe de bewoners van Kommerwijnen hebben gesproken over de bypass. De andere mevrouw heeft last van dat haar huis onder water loopt. Deze is gekomen uiteindelijk. Laten wij kijken wat er vandaan kan komen. En wat voor ontwikkeling hij kan brengen dus aan dit problematiek. Kijkers, hier hebben we ook een burger die
ervoor kiest om niet in beeld te komen, maar hij wil ook zijn mening uiten. Van Brada, alles aan kulang ayo? Ja, alles lekker, alles lekker. Om een jaar hier tandje of je komt vaak, ja? Ik kom vaak op vakantie naar Madrid, moet hij. Ja. Van je vindt een situatie nu de en sa deze schrift taki? Het volk wordt makkelijk voor het gek gehouden. Waarom ik dat zeg? Hij komt pas opdagen omdat er een staking in volle gang was. En hij komt in volle gang met zijn toezicht, waar hij waarschijnlijk al heeft uitgeoefend wat hij komt uitpraten. En 4 dagen, het was eerst 2 weken en nu is het plotseling 4 dagen. Is dat te geloven? Dat een brug gemaakt wordt in 4 dagen met SWM-leidingen ondergrond en buizen. En wat about de schooling van kinderen, waarbij de bushouders 50 SRD vragen om te gaan en 50 SRD om te komen. If Pasino zit binnen de voor deze amantaki, dan gaan jullie weer hier komen. En dan gaat hij weer een andere toespraak hebben, weer een andere leugen hebben. Ja, dat is het eerlijk. Suriname, ik ga eerlijk met jullie alles zijn. Wij zorgen ervoor dat we dit organiseren. Reden waarom, dit mocht eigenlijk helemaal niet gebeuren. Het was eigenlijk een snelle hulpbron dat er een container hieronder is geplaatst, wat eigenlijk niet mag gebeuren. Het is zoutwater, die gaat dan afbreken. 5 jaar, een hulpbron, 5 jaar. Waarom is die dan niet vroegtijdig opgelost? Je hebt de taak om 1 district toch te beheersen. Waarom heeft dat 5 jaar geduurd? En pas na een staking, dan komt die in toezicht. Is dat niet logisch? Hoe luku saip sa binnen de voor die? Luku extra naar voren, zo luku en dat met hij wordt luku heel belangrijk. Als je me kan begrijpen, weet luku heel belangrijk. Als na de man een leugenaar en soort of vesino voor zo de man tak ai, wan kenki kon. Wan kenki wan mek kon. Hoe je schrijft dat een container amantak de DC zei gaat de container weghalen. Als straatje Oud City. Dus nu is het gewoon even afwachten. We blijven afwachten. Hoeveel jaren zijn we afwachten? Hoeveel jaren zijn we afwachten als Surinaamse volk? Ik ga eerlijk met u zijn, als Surinaamse volk, zie het eerlijk. Het media. Er zijn grote verleidingen. Mange plek is winti, mange plek doet dit en dat. En is dat een regering die we willen opbrengen? Is dat een voorbeeld die we willen geven aan de jeugd? We vragen die mannen over de schooling, over de regering. Er zijn kinderen die in hun rapperiode zijn. En waar je ouders moeten betalen, ga je mooi ervan spreken van ja, je gaat een bus plaatsen. Wat about dat geld? Wie zet geld in die ouders hun zak? Mensen die hard werken. Niet iedereen heeft een baan waar ze duizenden verdienen. Het zijn mensen die groenten verkopen. En waarbij dit hun weg was om een kleine winst te maken. Gaat hij dat geld aan die ouders geven? Dan gaat hij de winst dus nu naar benzine om een hele omweg te maken. Omweg te maken. En laat van die omweg. Ik heb het over de schooling, over onze jeugd. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Na onze taak moet de jeugd overnemen. En als ze hun schooling niet kunnen opvolgen, hoe doen ze dat dan? 50 SRD om te gaan, 50 SRD om te komen is 100 SRD een dag. Dat wordt 500 SRD een week. 1000 SRD 2 weken. 4000 SRD een maand als schoolman. En mensen die dan 3 kinderen hebben, hoe doen die mensen dan? Waarom stelt men dan niet dit vragen? Hij komt ik wil niet zeggen als een gangster, maar hij komt optoegen als iemand die macht heeft, terwijl wij die man daar geplaatst hebben. Waarbij je luisterende oor moet hebben en letterlijk je vraag beantwoorden hoe het gesteld is. En geen omweg of een buiging maken. Die man is gewoon hier gekomen om een leugen te vertellen en hij is verlost. Na 4 dagen komt hij weer een andere leugen. Suriname, jullie ogen moeten wakker worden, dit mag niet gebeuren. 5 jaar voor een snelle hulpbron. Een container waarbij je weet dat zout het gaat opprieten. Even serieus. Maar Grantangi Brada, oké, als komen wij dat je mening hebt geuit. En natuurlijk, we hopen dat alles goed komt. Ik ga dat naar belangrijk kwam. Une kon je voor fight makandra, omdat wala mala de voetbal strana en no vergis dat tamara. Wala mala kon je zo nanga boto. Kuno patus rebaka in katibo. No mek de man koru. Potu inu ede want usap gisa we doing voetbal akondre. Voor apwan sweet libi. If you doing give money, you know she at toekomst. Doing give lobby. Alla sansa je doe give lobby. Dat mi groet aan heel Surinaamse bevolking maar tegen op uw ai en op stembewus. U luku sana sang, u luku tori fin, u doet uit lobby of omdat man mek sensatie en mek toneel. Stel een goede regering en een goede leider. We hebben een leider nodig. En geen papakaas. Daarmee wil ik zeggen dank u en een fijne dag. Thanks, mi brada. En kijkers, we horen het. Ook een burger van Kommerwijnen die zijn mening heeft geuit. Kijkers, het is nu opgelost. De DC heeft gezegd, even kijken tot vrijdag als alles in orde komt. Zo niet zijn de mensen weer hier. En dan hoort u ook verder wat er zal gebeuren.
kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik hoop dat u heeft kunnen zien wat er momenteel gebeurt. Tokomawijnen, Suriname. En Kulturu TV, blijft u ons volgen op YouTube. Like onze page, subscribe en ik zie u bij de volgende. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.